vullen we hem straks in. Een feestelijke manjetemoon in Droegeham. Jarno de Vries kreeg uit handen van zijn begeleiders en ondertussen erg van 2 wethouders zijn praktijkverklaring uitreiken. Jarno werkt al haast een jaar bij het project Beurtschip in Droegeham en dat vindt er schitterend. Dat ik met mijn handen bezig kan en dat ik iets doen kan. Het houdt hij bezig. En beter dan op een straat omheen. Wat is op heden die specialiteit? Wat vind je echt leuk? Wat lasje en flexen. En ik ben nu prut aan het boren, maar dat gaat erbij. Was nou echt schipbouwer worden straks na dit traject, zeg maar? Ja, dat wil. Dat wil ik wel doen, ja. Mooi in de schepen, in de scootjes en in de beurtschepen. Projectleider Brian Cash is al zoen de start verboen aan het werkgelegenheidsproject. En dat project docht ontnota meer als vertuten. We zijn in 2015 begonnen en dit is het 3e schip. En ik denk ongeveer rond de 200 hebben we er nu gehad, deelnemers. En daarvan is zeker de helft aan het werk. Dus dat is echt wel een mooie score. Ja. Zou je eens kennen van waar het succes zit? Ja, ik denk dat het echt te maken heeft met tijd en aandacht. Iedereen heeft tijd en aandacht nodig, maar ja goed, sommige mensen hebben problemen met taal of met de leerstof. Ja, als je dan hier meer tijd krijgt en meer aandacht dus, dan is dat minder belangrijk. Dus dan kunnen ze zich daar veel beter op concentreren. Daar gaat het eigenlijk over. En de vaardigheden natuurlijk, dat leren je de mensen ook. En mooi doorlaat. Ik bij de Spitkate in de Harkema, de Kroethof in Boetenpost en bij Mooi Werk Mooi Grien in Serhuisterveen kunnen mensen met een afstand aan de arbeidsmerk aan de slag. En dat is zowel voor de gemeente als de meewerkers tegenwichtig. Wij vinden het heel belangrijk dat mensen een vak leren kennen. Voor de mensen zelf is het heel belangrijk dat ze echt zingeving hebben. Dat ze maar eens bed uitstappen en denken van goh, ik wil wat. En dat ze echt zeggen kunnen van ik ken wat. En dat ze echt een mooie dagindeling krijgen. Zodat ze jongens lekker wurg thuiskomen en zeggen van nou, dat had ik een prachtige dag gewoon. Ik heb wat geleerd, maar ik heb wat bouwd. Want we zijn echt bezig om mensen te leren om wat te matchen. En dat werkt heel mooi. In de gemeente en Achterkaspelen en Tietjerkstradiel worden al jaren werkgelegenheidsprojecten faciliteren. Zowel de gemeente als de projectleiders zorgen dan ook weer om op een tierenslagen iependij.